kostbare melk verdwijnt in de mestput. Friesland Campina wil, net als andere coöperaties, weten hoeveel nitraat, fosfor en andere stoffen omgaan in een boerderij. Gommer vindt dat onzin en weigert de kringloopwijzer in te vullen. Daar begin ik zelf niet aan, want ik heb geen computer en die cijferbarij interesseert me ook niet. Dus het moet de accountant doen. Ik ben er op tegen, omdat men er ronduit wordt gezegd, ook vanuit Friesland Campina, dat er inhoudelijk niets mee wordt gedaan. Dan vind ik het dus wel een en al schijnheiligheid. Maar volgens Friesland Campina kan Gommer de gegevens gebruiken om efficiënter te werken, waardoor hij misschien wel kan uitbreiden. Gommer zelf vindt 40 koeien meer dan genoeg. Ja, zo'n 1000 liter. Maar ondertussen blijft hij zitten met de melk. Wijs maar eens aan. Nou, de zondag is voor het laatst leeggehaald. 2664 liter. Als straf voor zijn weigering wordt de melk niet meer opgehaald. En dus moet hij er op een andere manier vanaf. Het laten weglopen van melk gaat in tegen de natuur van Gommer. Hoe voelt dat nou, Henk, dat die melk daar wegloopt? Dat had je beter niet kunnen vragen. Dat ik dat in en in triest vind. De Zevenhuister boer is vastbesloten door te gaan met zijn actie. Tot er een oplossing komt. Ik heb veel steun ook van het geloof. Dat op een gegeven moment wat er in mijn hoofd omgaat, dat ik die keuzes moet volgen en moet maken. En tot nu toe heeft het wel positief uitgepakt. Tot er een oplossing is, mag iedereen gratis melk komen halen in Zevenhuizen.